Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd sprak Jezus tot Nicodemus: de mensenzoon moet omhoog worden geheven zoals Mozes eens de slang omhoog hief in de woestijn, opdat een ieder die gelooft in hem eeuwig leven zal hebben. Zozeer immers heeft God de wereld lief gehad dat hij zijn enige geboren zoon heeft gegeven, opdat al wie in hem gelooft niet verloren zal gaan, maar eeuwig leven zal hebben. God heeft zijn zoon niet naar de wereld gezonden om de wereld te oordelen, maar opdat de wereld door hem zou worden gered. Wie in hem gelooft, wordt niet geoordeeld. Maar wie niet gelooft, is al veroordeeld, omdat hij niet heeft geloofd in de naam van de enig geboren Zoon Gods. Hierin bestaat het oordeel. Het licht is in de wereld gekomen, maar de mensen beminden de duisternis meer dan het licht, omdat hun daden slecht waren. Ieder die slecht handelt, heeft afschuw van het licht en gaat niet naar het licht toe, uit vrees dat zijn werken openbaar gemaakt worden. Maar wie de waarheid doet, gaat naar het licht, opdat van zijn daden mogen blijken dat zij in God zijn gedaan. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Waarom moest er nu eigenlijk bloed vloeien op Golgotha? Had God dat niet anders kunnen aanpakken? Dat zijn vragen die ons mensen uit het hart gegrepen zijn. Niet op de laatste plaats, omdat we met die vragen ook zoeken hoe we ons eigen leed enigszins een plek zouden kunnen geven. Waar was God toen en toen? Waarom moest er bloed vloeien op Golgotha? Je komt daar nooit helemaal uit. Het hoort bij ons geloof dat wij hier en nu niet alles kunnen weten of begrijpen. Dat is pas iets voor straks in het hiernamaals. Met die beperking zullen we het moeten doen. Maar dat wil niet zeggen dat we helemaal geen antwoord kunnen vinden op die vragen. Je moet de vraag op de juiste plaats neerleggen. De moderne mens weet alles of meent dat minstens. En wat hij niet begrijpt, dat ontkent hij. Of hij maakt het volstrekt belachelijk. Dan gaat hij keihard roepen, iedereen overschreeuwend. Geloof komt er daarom soms heel ongenadig vanaf. Nicodemus in het evangelie van deze zondag gaat met zijn vragen naar Jezus toe in de nacht. Dat staat er niet voor niets. Hij zat vol vragen. Het was niet voor niets nacht. Zijn verstand en zijn hart waren nog zo duister. Maar hij zoekt het in het duister bij Jezus, omdat hij gelooft dat Jezus het licht van de wereld is. En Jezus vertelt hem dat oude verhaal van de bronzen slang op de staak. Toen het volk tijdens de tocht door de woestijn getroffen werd door een slangenplaag en mensen gebeten werden en vergiftigd, toen wist men, en men wist dat toen beter dan wij vandaag, dat ze dat op een of andere manier over zichzelf hadden afgeroepen. Niet God had die slangen gestuurd, maar wel dat ze zelf zo van God waren afgedwaald dat het niet anders kon dan dat God goed giftig en behoorlijk gebeten op hen moest zijn. En ze zijn er eerlijk genoeg voor zichzelf en onder elkaar om dat te bekennen. Wij zelf, we hebben de zaak goed verziekt. En of God nou giftig is en of die slangen nou wel of niet van hem komen, wat boeit het? Wij zelf hebben het behoorlijk vergiftigd. En ze keren tot God terug. Mozes bouwt een soort van monument, een bronzen slang op een staak. Kijken naar die slang bracht genezing. Niet letterlijk het kijken naar die slang, maar het kijken naar God. Het geloof in God, de hernieuwde trouw aan hem,
brengt je redding. Je moet de bron van het kwaad recht in de ogen kijken, een juiste diagnose stellen, om God de kans te geven je te vergeven. Om genezing te verkrijgen. En die bron van alle kwaad is alles waar de mens niet op God vertrouwt, maar sluw als een slang zijn eigen wegen gaat. Rampspoed ligt niet aan God, nooit. Integendeel, God heeft altijd medelijden. Hij is door medelijden bewogen als het gaat om de mens. Maar anderzijds, God dringt zich ook niet op. Hij laat ons vrij en wacht rustig tot wij zelf naar hem terugkeren en wij met hem verder willen gaan. God gaf ons het grote goed van de vrijheid om te doen en te laten wat we zelf willen. Zonder die vrijheid kan er van een serieuze relatie tussen God en mens en liefde ook geen sprake zijn. En hij neemt ons die geschonken vrijheid en dat vertrouwen dat daarbij hoort ook nooit af. Het is aan ons. God stuurt zijn eigen zoon met liefde als wapen. God overdondert niet, maar komt klein de wereld binnen en klopt aan de deur van ons hart. Jezus is louter goedheid. De goedheid en mensenliefde van God is in hem in ons midden komen wonen. Jezus werd mens, dat hebben we met Kerstmis gevierd, om die gevallen mens die wij zijn, nabij te zijn en hem de hand te reiken en hem op te rapen. Stel je voor, je zit heel diep in de put, letterlijk. Niemand kan je helpen, niemand weet waar je bent of wat te doen. Maar God komt. Hij is in en door Jezus ons nabij, komt naast ons staan en gaat met ons door de ellende heen. Waar is God nou? Vragen wij vaak. Nou, naast ons. Aan onze zijde, lijdend met ons, het uithoudend met ons. Maar de mens wees Gods zoon af. Jezus nodigde ons uit om hem te volgen, maar zijn roep vond nauwelijks gehoord. Maar Jezus blijft ons trouw. Hij was er voor ons, hij is er voor ons, maar wij sloegen hem aan het kruis. Hij is er voor ons, ook om ons in onze diepste nood bij te staan. En wat is die diepste nood anders dan de dood? Zelfs in de dood staat Jezus naast ons, gaat hij met ons mee. Maar dat die dood van hem gewelddadig was en dat er bloed vloeide op Golgotha, lag niet aan hem, lag puur aan ons. Het is en blijft een groot mysterie, het mysterie van Gods liefde. Maar waar we het meest hulpeloos zijn, juist daar, is God. En de ontrouw van het volk uitgedrukt in Jezus' kruisdood wordt door God beantwoord met liefde. En wel in de verrijzenis. En de nieuwe oproep van de verrezenen zelf om voortaan alsjeblieft hem te volgen. Jezus is en blijft Gods antwoord op al onze vragen. Hij is Gods definitieve woord aan onze wereld.